En er is te veel een net genoeg geloof in Nederland. Als het gaat om het gebied van voorziening. Ik heb het eerder meerdere avonden gezegd, maar hoeveel weten dat God niet geeft wat we willen hebben. Alleen wat we net wat we nodig hebben. Dat soort dingen. Er is een heel net genoeg geloof als het gaat om financiën in Nederland. Ook heel veel kerken hebben altijd alleen maar getuigenissen. Hoe er altijd net genoeg, altijd net op het laatste moment binnenkomt. Of hoe het allemaal net niet binnenkomt. Maar het is altijd net genoeg en net op het laatste moment. Hoeveel mensen is dat wel eens opgevallen? Ze zijn altijd, in andere woorden, aan het schrapen van de onderkant van het vat. Heel veel kerken, bedieningen en ook christenen functioneren altijd in nood. We gaan op zendingsreis, we hebben €500 nodig voor tickets. We hebben nieuwe camera's nodig, we hebben €1000. Het is altijd nood. Hoeveel weten, we moeten de energierekening betalen. We hebben nu €190 van iedereen nodig. Dat soort... Wat een random getal. Er is een noodgeloof. Er is altijd, weet je, op gebied van nood. Ja, er is altijd net genoeg. Het is altijd, wat ik ook al zei, over kerken, weet je, altijd alles. In Nederland is het altijd gaaf om alles altijd zo goedkoop mogelijk te doen. We hebben altijd vergaderingen over budget. Weet je, nogmaals, alsof Jezus aan het eind zegt, goedkoop gedaan, trouwe dienstknecht. Heel goed. In Nederland is het altijd een sport. Hoe kunnen we iets zo goedkoop mogelijk doen? Terwijl wat Jezus aan het eind moet zeggen, is goed gedaan. Niet goedkoop gedaan. Dus er moet een hele switch komen in hoe we denken. En daarvoor doen we ook deze conferentie, amen. Er moet een hele switch komen in hoe mensen denken. Nou, een vriend van mij die zat in een gemeente met iets van 75 mensen. En die hadden een budget, een begroting van €50.000 per jaar. En iedere keer was het trekken, drama, leuren, zeuren, bedelen en smeken om het geld bij elkaar te krijgen om de kerk te kunnen runnen. Je moet geven, anders stopt de kerk. Anders gaat de kerk dood. Laat het ding doodgaan en stop er alsjeblieft mee. Als je met 75 mensen dat niet per jaar bij elkaar kan krijgen, moet je gewoon stoppen. Serieus, het is echt tijd dat we in Nederland dingen eens door gaan rekenen. Met 75 mensen, €50.000 per jaar begroting, dan heb je het over €800 per lid. Per jaar. We hebben het over €800 per jaar. We hebben het over €70 per maand. Dat is 3% van een gemiddeld Nederlands inkomen. Mensen denken dat dat soort dingen als heel veel... En dan kunnen kerken dat soort dingen niet bij elkaar krijgen. Waar we naartoe zouden moeten... Weet je wat de Nederland... Nee, dit is gemiddeld, hè, in Nederland over... Gemiddeld, en sowieso, ik weet niet hoe het in traditionele kerk zit, maar evangelisch, charismatisch, pinkster, is het gemiddeld zo dat een kerk €1000 per jaar per lid krijgt. Dat is de gemiddelde begroting. Dus 50 leden iets van €50.000, 100 leden iets van €100.000, 200 leden iets van €200.000. Dat is gemiddeld zo. Gemiddelde kerk van 1000 mensen doet ongeveer 1 miljoen. Lieve mensen, dat is veel te weinig. Te weinig aan mensen. Nog een keer, ik ga deze kant proberen. Dat is veel te weinig. Hoe kan het dat je als kerk daar een heel jaar voor nodig hebt? Als dat het is, dan zou je toch gewoon moeten zeggen op de eerste zondag van het jaar... Jongens, de begroting van dit jaar is 1 miljoen. Oké, hier alsjeblieft, klaar. Kom op, daar moeten we toch makkelijk naartoe kunnen... We moeten mensen hierin mee gaan nemen dat dit soort dingen gaan veranderen. Amen. Er moet gewoon een hele switch komen in hoe mensen denken. Omdat het probleem in Nederland is klein denken. Is beperkt denken. Er zijn zoveel mensen ook, zoveel christenen. Christenen, voorgangers, andere predikers. Die kritiek hebben op het feit dat we bijvoorbeeld een nieuw pand bouwen. Een pand van 8 miljoen. Een pand van 8 miljoen, nu haak ik af. Je was al lang afgehaakt. Hoe kan je nou een pand bouwen voor 8 miljoen? Gewoon, met stenen, net als de rest.
8 miljoen voor een gebouw, kan je met dat geld geen betere dingen doen? Kan je met dat geld geen zielen winnen? Wat denk je wat we doen in dat gebouw? Denk je dat we er een bordeel stoppen? En een koffieshop? En een cocaïne distributiecentrum? Dat gebouw is voor het Koninkrijk van God. Om zielen te winnen. Om mensen te discipelen. Om zendelingen te trainen. Om bedieningen uit te... Daar is het voor! Hoe dom kan je zijn? Kan je voor dat geld geen betere dingen doen? Welke betere dingen zijn er als christen dan zielen winnen, evangeliseren, mensen trainen, mensen discipelen, zieken genezen, demonen uitdrijven? Wat is er beter? Religieus denken. Eerder zei ik religieus varken, maar ik begreep dat sommige mensen dat niet konden waarderen. We moeten anders gaan denken. Nou, daarmee help ik je een beetje deze avond. En ook iedereen die online kijkt. Amen. Ook omdat we ook denken dat dat soort dingen veel zijn. Mensen denken, daarom hebben ze de moeite mee. Ten eerste wat je in Nederland ziet, is werelds denken. Is beperkt denken en het is socialistisch denken. Weet je wat mensen namelijk denken? Daarom zijn er andere bedieningen en volgens die kritiek hebben, mensen, die denken, als zij het hebben, heb ik het niet. Vaak, de mensen die kritiek geven, hun bron is vaak hebzucht. Kan je dat Bijbels onderbouwen? Blij dat je het vraagt. Ja. Judas zei ook, had dat geld niet beter aan de armen gegeven konden worden. Maar hij zei het niet omdat hij om de armen gaf. Hij zei het omdat hij het wilde hebben. Daar is je Bijbelse onderbouwing. Graag gedaan. Maar ik wil je gewoon helpen om anders te denken. Ook omdat ook dat soort dingen. We moeten ook gewoon leren dat miljoenen voor bedieningen en voor kerken niet veel is. Als je kijkt bijvoorbeeld, alleen deze conferentie hebben we ongeveer in 4 dagen met seminar bij ongeveer 2000 tot 2500 bezoekers. Vorige week waren we in België, waren 2 diensten van 200, 250 man. De week daarvoor waren we in Rotterdam met 2000 mensen. Alleen deze maand hebben we al 5000 mensen in de diensten gehad. Al zouden al die mensen 1500 of 1600 euro gegeven hebben, was de 8 miljoen bij elkaar in 1 maand. Heb je het niet eens over hele extreme bedragen? Heb ik het over 1 maand bediening? Per jaar heb ik het over 1 maand. Kan je nagaan als je alle diensten in het hele jaar, alle conferenties, campagnes, genezingsdingen, hoeveel bezoekers hebben we dan? Weet ik veel, misschien wel 20.000 op een jaar. Dan heb je het nog maar over 400 euro per persoon. Heb ik het nog niet eens gehad over de 100.000 mensen per jaar die we bereiken met gratis boeken? Heb ik het niet eens gehad over de duizenden mensen die iedere week onze YouTube-video's kijken? Heb ik het niet eens over dat soort dingen gehad? De Bijbel zegt, laat hij die onderwijs krijgt delen van het goede wat hij heeft met degene die onderwijs geeft in Galaten hoofdstuk 6. Als je kijkt hoeveel mensen dat zijn, de 100.000 via boeken, de 10.000 in samenkomsten, de 10.000 via media, dan gaat het helemaal niet over veel geld. Amen. Bij deze stichting komt 2,5 miljoen per jaar binnen. Weet je wat ze zouden moeten doen? Weet je wat er in dat artikel had moeten staan? Deze stichting geeft 100.000 mensen gratis boeken per jaar. Deze mensen doet gratis evenementen voor 20.000 mensen per jaar. Deze mensen traint duizenden mensen. Bid alsjeblieft voor ze. Er komt maar 2,5 miljoen binnen. Er gaat iets mis. Dat had erin moeten staan. Amen. Nou, begrijp me goed, we zijn gezegend, we zijn dankbaar, maar ik probeer iets van een mindset te switchen. Mensen denken klein, mensen denken beperkt. We moeten anders gaan denken. En dat zegt veel, want mensen vinden het blijkbaar heel erg veel, maar we moeten anders gaan denken, amen. We moeten anders gaan geloven. De wil van God is dat je leeft uit de top van het vat. Amen.
En we moeten in Nederland van een schraaptheologie naar een scheptheologie. Daarom heet God de schepper. Amen. Omdat het de bedoeling is dat we kunnen scheppen en niet hoeven te schrapen.